minuut van Ruud. Afgelopen week had iedereen het alleen maar over sneeuw. Sneeuw, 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 sneeuwstorm. En ik ga hetzelfde doen. Kijk, sneeuw op de straten, sneeuw in het park, sneeuw op de stations, sneeuw op een veld, sneeuw op deze dakloze man die er al een tijdje ligt. Wat kan je doen in de sneeuw? Je kan lekker lopen door de sneeuw, lekker sleeën in de sneeuw. Autorijden in de sneeuw. Oh, er waren een paar sleeende kinderen. Lekker plassen in de sneeuw. Ik moet denk ik wel echt een keer naar een dokter toe, man. Lekker met de buren praten over sneeuw. Sneeuw, hè? Sneeuw. Hier was de sneeuw snel weg. Sneeuwgat. Zelfs een sneeuwjingle. Ha, hoe krijg je dat gemonteerd? In de sneeuw. Oh nee, er zijn rellen. Maar wel lekker in de sneeuw. Oh. Kijk, deze meneer is ingesneeuwd. Ja, dat klopt. Ik ben onderweg naar mijn ouders. Altijd gezellig. Die zijn overleden aan corona. Oké, ik en de rest van Nederland willen het alleen nog maar hebben over sneeuw. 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 Maar er komt een tijd, dan dooit die sneeuw. En dan heeft iedereen het weer over corona. Waar het ook over gaat, kijk 15 februari naar een nieuw seizoen van de vooravond. Wow. Ik ga sneeuwballengevecht doen.